Geweldig. De eerste werkdag naar de vakantie. En dat is gelijk hartstikke spannend, want ik ga namelijk goed racen. Zo, dan krijg je niet de racemonster even vast, hè? Je kan racemonster in deze auto, hè? Jullie gaan al een stukje door Duitsland, hè? Oh, dan kunnen we even een kaasje aan. We zijn hier mooi onderwijs. We zijn inmiddels in Duitsland. Ja, we zijn in Duitsland nu, hè. We zijn onderwijs naar Meppen. Je kent wel, het leidt ergens bij de grens bij Drenthe. Meppen, het leidt ergens bij de grens bij Drenthe. Er waren 24.000 mensen, ze hadden er iets van Santje Tjerken en ja, hun slogan is Meppen. Immen middendrin. Als ons vaker auto raced. Nee, dat net. Wel eens komt karten best, hè? Nee, maar echt racen met een auto, dat is mijn droom eigenlijk al. En dan kreeg ik de onboard van Max Wering. Deze vlog laat. Kijk, hier heb ik nu ook een pit. Dan weet ik net hoe goed hij racen kan, maar hij is geen ruimte te racen te kennen. Yeah, come on! Oh, sorry. Oké, nou, ik doe even gas, maar dat mocht net, want ze weer krijgt een opname, want het was mijn Max, blijkbaar. Maar ja, ik ben natuurlijk zo'n heel niet, ik begin te gassen. Ik denk, ik zo'n circuit, ik druk het gaspedaal in, toch net. Geweldig. Ik ben net geheel onervaren in de race en ik ga nou thuis hakken een soort van race simulator. Wow, wow, wow. Fuck. Wat vind je zo heel? Ik heb het vol bed. Sorry. Maar wat gaan we nou straks doen? Autorijden. Autorijden? Ja, hier. Racen? Er staan 2 auto's. Autorijden? Nee joh, race natuurlijk. Rijden is voor mietjes. Oké, nee, goed. Weg. Nou, we gaan eerst eens even 2 rondjes met elkaar. Ga ik jou in alle rust even uitleggen, de lijnen laten zien. Ja. Om te kijken of we dan Max en de rest van de tijden kunnen verslaan. Even Zonder helm, dan kun je maar verstaan. Als ik een auto wil besturen, dan duw ik hem de bocht door. Opbouwen, door. En ontspannen. Hoe stijver je hem beter, hoe minder je voelt. Langs die rand hier naar binnen, volgens door naar buiten. Over het knikje heen, niet over die 2 bultjes heen. Ja toch? Wat denk jij ervan eigenlijk, Bas? Het gaat er allemaal ontspannen, denk ik. Het is wel mooi dat het wel redelijk close wordt. Zit er nog wat zitten? Ik kan beter gewoon denk ik gewoon wachtje dat hij me voorbij is. erin gooien. En dan hem gewoon achterna rijden. En dan inhaal je weg. Dat is dan mooi. Ja. Geweldig. We ben je even lekker om het racen West. Helaas kan ik net vertellen hoe het aanran is. Want het komt eigenlijk in de video van Max zelfs. Dan kan je hem zien de snelste wie mij er rijden, ja of nee. Tierentank. Wat? Tierentank. Wat is dierentank? Tierentank. Wat is dat? Hartstikke bedankt. Oh, ik heb er nooit van gehoord. Tierentank, ik heb maar die racen mocht. Ik vond het fantastisch. Ik versta er echt helemaal niks van. Echt niet, hè? Nee, ik kom uit Drenthe, dat is geen zo heel ver vandaan, hè? Maar Nee, ik versta er echt helemaal niks van. Nee, hartstikke bedankt dat ik even met je mocht racen. Geen probleem, jongen. Ik vond het echt fantastisch. Super man. Hartstikke bedankt. Geweldig.